Goedemiddag en welkom bij Joet. De slachtoffers van het ongeluk bij het IFKS Koetsjesiel juiste bij Staren binnen nog heel tijd van slag. Herman Riepma van Heeg is een van de twee mensen die het verwoenen rekken binnen. Om die botlijst had van de reg volgt hij de wedstrijd van Hoenswaai. Hij denkt nog geregeld waarom de onvaring de gevolgen hier een slimme westkind. Oh, hoer! Michiel Kalsbeek, wat schotverdekking! Wij zijn, dit is natuurlijk heel vervelend voor mij en voor de jongere bemanningsleden dan, maar de hier in tussen komen kennen en mijn voeten of socks en dan hier het vol erger wijze kennen. Dus wat dat betreft dan mogen we dan het eens mopperie. De snijverstoorde voetbaltrainer Frits Korbach wie net benauwd voor de dier. Hij zei dat nog. Hij zei dat in een film die sportjournalist Martijn de Groot over hem maakt. Die volgen Korbach de laatste 15 mannen van zijn leven ek in zijn strijd in kielkanker. Vorige week joeg Korbach zijn laatste interview. Ik zeg tegen dus mijn spelers, we kunnen winnen, maar we kunnen ook verliezen. Wat is er nog, hè? We kunnen ook gelijk spelen vandaag. Gek is dat, hè? Ik laat niet mijn nek omdraaien door een of ander kutnekkie. Heerenveen-onvaller Roy Berends maakt het definitief de oerstap naar AZ in Alkmaar. Berends is van een middag presenteren als nieuwe onwees van de club van trainer Gert-Jan Verbeek. Hij had een contract tekenen van 4 jaar. AZ betelt Heerenveen Roegwaai €1 miljoen. Roy Berends speelde zo'n 2000 bij de Veensters. Hij wil voort om die onder trainer Ron Jans net meer rekken je koor op een basisplak. Het wie even flink schrikken voor de familie Kaspers uit Stadskanaal. Ze binnen in uw provincie op vakantie met de boot. Haar een hondje is echt mooi, maar die wie juster in een verdwong. Lokkig hier de tolwierige Jack Russell in die een zwemvest aan. Juster voelde hoe boord en zijn baasjes zien eerst neer terug. Indy had een aardig skofje in het waterlijn. Arnold Postma zijn broer zegen het bisje toevallig zwem tussen de Jouwer en Snit en helden hem uit het water. Hij was helemaal nat. Hij had een zwemvestje om en dat was ook helemaal doorweekt. En hij stond op de kant ook helemaal te bibberen. En we willen ook nog even de jongens bedanken die hem hebben opgepikt. Maar Indy gaat het weer prima. Meer dan 2000 fietsers doen dit hier mooi onder de traditionele fietsvrouwendaagse van Appelskeer. De organisatie beziekt het meer jeugd te loeken, maar het binnen vooral de ouderen die op de fiets stappen. We willen proberen de jeugd via de 25 kilometer zien te laten van dat een fietsvierdaagse een prachtig evenement is. Al hier hele mooie binnenwijkers en super. En zie je er mooi waar bij. Dus we verder even naar die waarsverwachting. Vannacht is het bewolkt, er stiert een vrij krachtige wind en het is een graad als 4. En morgen een droge dag. De wind is zwakkeld matig en komt uit het westen tot noordwesten. En het is morgen tussen de 20 en de 22 graden. En dan zag je deze jood met Nijs in het kwad. Meer Nijs zit er om 6 uur. Graag om dadelijks op ons alvast een hele noffelijke